Wych yn 3 bliana fa mi'n amheseg as yn jedaf adia ha sio. As jed o fwy yn drych ciad agos trichadniach y farag yn sio an Paris. O'n orsyn ha lagan úra gan torstas diach, tjerin diach in imrichas agos Islam, a ha sin countbadjövrachug. Bi etter Shia kiad agus mílinjach a catal straatjan Faris a hula eiche. Ach jemer a hanikat a Faris. Chonich misheri Idris, verscheri Komrich a Sudan. De Soudan, Libye, de traversé avec le grand camion de Sahara. Ga mi het boord lari voort van Sudan go Libië trans Sahara vat herken gevoerd. Vat 3 lager op biergakken. An in Libië ga me huren gedonne le China. Akkoorden in Maghreb is in mevrouw. Als een shin gaf je een paardje bikke plastic. Gehavestjoch ga je het shin tijtje te kook neer. A goed het kiet schien neer. Wat doen je in Magas is in Maghreb? Was je een gewoord daar laden water. Nooit ga je een water voor, is was je een nuschje. Gewoord kast aan de hoordig, maar staan ik een hitteltje. Because er savelen le scherketje in savelen. Ils ont venu les Italiens pour nous sauver là-bas de gilets avec des gilets. Hanesser en dages Komrich eri aan zijn rang. Hoshige as Afghanistan gurike Paris le a hjorloch. We started before 3 years. It was 2015 from Afghanistan. We come by a smuggler, the country by country, and now we are here in Paris. Bavish kamplichen Mora wie an Paris jigen nimmerich, a chanjel realtes gan kettige tullig. Chanjel shin agendig en suirig ik nedunje mora na scherketa. Bi a voyen met Saint-Dumont, a torch koer dogen nimmerich an een prie vallene frange. Ha Louis Barda, a koper le lochshiri Komrich, se gan a viacht nach een Polish sem duisho, a Gaelic gruche, maar bechor. Pour les personnes qu'on rencontre, il y a eu la An duine is washing tachart hiad ornast ulang. Jute gre kostri kokach nio impie chorigen hukor tchechich. Een hudesake wa fornast alle aan, uren an Libya se vir vian hiroch. De kurig kommenter. Agus noorsen een tres fornast. Nu de rikkes dunje in Rijn in EORPA had smunchen grisho jirig in hudes. Is kan boeringai fos goa. A gaat de faking Bavarianok, para valat pitching, nach alfaartje, gach rompe. Ils vont pas être accueillis ici.